Moeder, waar zijt je? Gij had altijd antwoord op mijn vragen. Gij wist waarom dit en dat. Waarom als wij samen lagen in bed en naar boven zagen, de kabouter vleugels had. Waarom winter, waarom zomer, waarom honger, waarom kou? Waarom appelen op de bomen? En de kinderen, waar vandaan schreien zij op de aarde komen? Ik heb het nooit goed verstaan. Maar nu moet gij mij vertellen, sprookjesmoeder, lieve vrouw, kittelend mijn oren lellen, waar die kinderen heen gaan.